Anno 2024 hebben zo'n 100.000 personen in Nederland ernstige post-COVID-klachten. Ze werken niet meer en hebben weinig energie voor een sociaal leven. Activiteiten en ontmoetingen vergen zoveel energie dat rust voor en na deze activiteiten noodzakelijk is. Voor anderen is dit moeilijk voor te stellen, zeker als iemand er goed uitziet en alles normaal lijkt te kunnen. Het zal wel tussen de oren zitten, denken ze dan, ten onrechte. In werkelijkheid heeft het COVID-19-virus het lichaam van binnen beschadigd en is het autonoom zenuwstelsel ontregeld. Wat wel tussen de oren zit, is het rouwproces dat de ziekte met zich meebrengt. Ook dit kost veel energie. Vooral als je je voorstelt om met maar 20 tot 40% van je normale energie verder te moeten. Dit betekent elke dag weer balans moeten zoeken en intussen toch hoop blijven houden op verbetering. Frustratie, wanhoop en teleurstelling zal blijven terugkomen. Het is belangrijk, zeker voor mij, dat mijn naasten dit begrijpen en er ruimte voor bieden. Laten we vooropstellen dat ieders verhaal van post-COVID anders is. Zelf ben ik al 3 jaar op weg en lag ik eerst voor Pampus. Sindsdien heb ik mijn omgang met mijn energie steeds verbeterd. Ik beleef mijn leven als waardevol. Ik ben blij dat ik er nog ben, blij met wie ik ben en wie er om mij heen staan. Mijn stem klinkt misschien wat mechanisch, maar door het gebruik van AI hoef ik mijn video's niet zelf in te spreken. En dat scheelt weer. Laten we starten bij het begin. Ik lag veel op bed en het nadenken ging moeilijk. Een impressie. Wat zijn de post-COVID-klachten en kenmerken? Ik laat je intussen wat dia's zien van de landelijke COVID-dag van voorjaar 2023. Dus ontdek gerust wat extra wetenswaardigheden tijdens het luisteren. Het algemene verhaal zit zo. Zo'n 1,3 miljoen mensen in Nederland hadden 3 maanden na een corona-infectie nog steeds last van klachten, zoals vermoeidheid, kortademigheid, spierpijn en verlies van geur en smaak. Ruim de helft is inmiddels hersteld. Ongeveer 450.000 mensen hebben nog steeds beperkte klachten. En voor ongeveer 100.000 mensen betekent post-COVID in feite het einde van een actief en sociaal leven. Wat veel voorkomt bij deze mensen is post-exertionele malaise, PM. Dit betekent dat fysieke inspanning, zoals de was ophangen, mensen niet alleen extreem uitput, maar ook zieker maakt. Daarbij kan blijken dat hersenfuncties sterk achteruit zijn gegaan. Denk maar aan de goudvissen die ik opvoerde in het filmpje hier net voor. Dus weinig concentratie, dingen snel vergeten en bijvoorbeeld moeite met planning. Een van de mogelijke oorzaken is een verstoring van het autonome zenuwstelsel, dat allerlei automatische processen in het lichaam reguleert, zoals hartslag en ademhaling. Zie het zenuwstelsel bijvoorbeeld als bestuurder van een auto. Deze bestuurder bedient het gaspedaal en het rempedaal. Het gaspedaal zorgt ervoor dat je lichaam in een actieve stand komt en hierbij energie verbruikt. Het rempedaal zorgt ervoor
dat je lichaam herstelt en uitrust. Normaal gesproken zijn het gaspedaal en het rempedaal goed op elkaar afgestemd. Maar in de auto, die post-COVID heet, werkt het rempedaal onbehoorlijk. Dus elke actie en elke prikkel die de patiënt krijgt, activeert het gaspedaal van het lichaam. Door een lichamelijke actie, zoals wandelen of fietsen, of door een geestelijke actie, zoals een boek lezen of muziek luisteren, of gewoon weg door spanning en stress. Bij post-COVID schokt en stokt het rempedaal, wat klachten geeft. Nog een andere manier van zeggen is dat het autonome zenuwstelsel normaal gesproken een balans aanbrengt tussen energieverbruik en energieopslag. Bij post-COVID is deze balans verstoord, waardoor het lichaam constant energie verbruikt en niet genoeg kan herstellen. Bij te weinig rust ligt fysieke uitputting op de loer. Er zijn rond de 200 verschillende symptomen gevonden bij post-COVID. De symptomen lopen sterk uiteen per patiënt. De meest voorkomende zijn de hele dag vermoeid zijn, geheugen- en concentratieproblemen en hartkloppingen. Het is nog onduidelijk waarom iemand wel of geen long-COVID krijgt en er zijn nog geen geneesmiddelen of behandelingen die de klachten echt oplossen. Wel kunnen antidepressiva en antipsychotica, ook wel SSRI's genoemd, de hersenmist of brain fog doen verminderen. Ook kan bewust omgaan met de ademhaling en het goed verdelen van energie veel activiteiten mogelijk maken. Tot slot hebben mensen er veel voor over om beter te worden en vluchten dan naar een alternatief circuit om hoop en geloof te vinden op verbetering. Intussen onderzoekt de wetenschap welke medicijnen nu al werken voor ziekten zoals ME, CSV, de ziekte van Lyme en Q-koorts. Dit zijn allemaal ziekten die voortkomen uit een besmetting vanuit een dierlijk virus. Denk maar aan een tekenbeet waar je chronisch ziek van kunt worden. De klachten van die ziekte hebben grote overeenkomsten met post-COVID. Dus wie weet komen er nog medicijnen bij. Wat onderzoek van de spieren al duidelijk heeft gemaakt, is dat ze moeilijk herstellen na uiterste inspanningen. Dus het is raadzaam dat patiënten zware inspanningen vermijden. Tot zover over wat ik weet en gehoord heb over post-COVID. Van verlies van gezondheid is werkverlies een tweede klap om als post-COVID-patiënt te verwerken. Veel post-COVID-patiënten die ernstige klachten hebben, werken niet meer of zijn slechts voor enkele uren inzetbaar. Het doet pijn als werk wegvalt. Werk is toch een groot deel van je identiteit, je sociale contacten en van zingeving. Financieel is het ook een tegenvaller. Een ziektewet of WIA-uitkering biedt een vangnet van 70% tot 75% van het oude loon. Voor ZZP'ers hangt het er maar van af of ze tegen arbeidsongeschiktheid verzekerd zijn en of deze uitkeert. Ook is het effect van niet werken dat je de maatschappij vanaf de zijlijn moet bekijken. Alsof je plots met pensioen bent, maar dan op de jonge leeftijd. Neem van mij maar aan. Bijna iedereen werkt liever dan thuis te moeten zitten. Voorheen werkte ik 32 uur per week als medewerker digitale communicatie voor de overheid. Nu ben ik voor dat werk 100% afgekeurd voor de WIA. Afgekeurd vind ik geen leuk woord. Na 27 jaar werken voel ik me als een bananenschil die in de kliko wordt gegooid. Het goede aan het woord afgekeurd is dat ik begrijp dat er wat moet gebeuren. Ik zal mijn werkvermogen, dat overblijft naast mijn ziekte, anders moeten gaan richten. Binnen mijn Werkfit traject heb ik verschillende werkzaamheden geprobeerd. Je hoort daar straks meer over. Het is nu eerst tijd voor een gitaarliedje. In dit lied grijp ik de opkomst van AI, artificiële intelligentie, aan om te vertellen dat misschien wel meer werkzaamheden wegvallen, omdat zelflerende systemen zoals ChatGPT en
Claude al het computerwerk overneemt. Al zingend trek ik de conclusie dat mijn kantoorwerk niet meer bestaat en dat een beroep als afwasser mij geluk kan brengen. We are chatting through wind and rain with GPT. My name is Sam Rush and I'm just prompting which eco-friendly soap for best organic results. ChatGPT, it says maybe for climbing in Google. It depends. What's for certain is that Whiteboard Fridays will draw the curtain. I am chatting through every topic. It's plain to see, from keyword research to what's link building. A time saver for you and for me. Till December of last year, I was a SEO master, ranking high, content creating PAA queries as a guitar man playing a riff. Optimizing ChatGPT took it all away. All that's left now is making alt text for some images anyone can do. Since GPT came, that was a life change. I became dishwasher at KFC, washing piles of plates, all day link scrubbing, while singing as a screaming frog. We are splashing, cracking, joking, we are laughing at GPT. Can it really help us? Can it really love us? Is it a beautiful babe fixing hair extensions on me? We are scrubbing dishes every night and every day. And when the last guest has left the building, I go back home content, home sweet home. GPT game, that was a life change. I became dishwasher at KFC, washing piles of plates, all day link scrubbing, while singing as a screaming frog. Ik ga je wat meer vertellen over het Werkfit-traject bij Ideeplein in opdracht van UWV. Qua beelden bij deze video laat ik je tegelijkertijd wat foto's zien van aanpassingen die ik zelf in mijn huis heb aangebracht.
Zo vond ik het een goed idee om op een stoeltje te douchen en mezelf niet alleen maar met een washandje te wassen. Over werkfit. Ik heb eerst geprobeerd om kantoorwerk op te pakken, maar dat bleek cognitief erg zwaar. Ook de gezamenlijke pauzes. Daarna leek het mij leuk om als horecamedewerker op een kinderboerderij in Utrecht aan de slag te gaan. Dit was vrijwilligerswerk, zodat ik er gemakkelijk mee kon stoppen als het nodig was. En dat bleek nodig, omdat ik de taken wel kon, maar de drukte aan klanten had ik niet in de hand. Het blijft belangrijk om taken te stoppen als ik aan mijn grens kom, al moet ik die een soort van berekenen om een dag later geen wrak op bed te zijn. Het horecawerk gaf toch te veel prikkels. Toen dacht ik verder over wat ik leuk en sociaal vind om te doen. 4 maanden lang was ik interim conciërge op een basisschool. Ik kon het werk best leren, nam de pauzes alleen, maar ik kwam erachter dat er veel fysieke aspecten aan zitten, zoals lopen, tillen en klussen. Dit kostte thuis te veel hersteltijd. In die tijd kwam ook de WIA-keuring en achteraf had ik wel kunnen weten dat dit werk niet paste. Ik mag nauwelijks tillen, blijkt. Maar toch, bezig blijven buitenshuis geeft mij wel een goed gevoel. Vanuit de kennismaking met het onderwijs ben ik gaan onderzoeken of ik misschien inhaaltoetsen kan afnemen op een middelbare school. Wekelijks zijn daar 4 vaste uurtjes voor die ik mogelijk kan invullen. Het aantal prikkels valt mee als ik niet meer dan 5 leerlingen tegenover mij heb. Er is dan ook rust, waardoor ik zelfs herstel tijdens dit toezichtwerk. Ook heb ik kalmer oordopjes voor, als dat nodig is, zie de link in de beschrijving van deze video. De video die je nu ziet is mijn portfolio voor editing werk thuis. Wil je weten hoe ik bezig ben om mijn grenzen te bewaken? Het is een vak apart, maar ik zal het je erover vertellen via een voorbeeld. Zelfs een best zware fysieke taak kan ik tot een goed einde brengen als ik mijn koppie erbij houd en ook hulp durf in te roepen. Hulp vragen is een hele grote stap geweest, maar mensen blijken me best te willen helpen. En deze les zou ik niet hebben geleerd als ik geen werkfit traject begonnen zou zijn. Het voorbeeld. Een paar maanden terug besloot ik voor de verjaardag van mijn vrouw een pergola te bouwen boven ons kleine terras. Vroeger zou ik dit project alleen hebben uitgevoerd, maar dat was toen. Ik heb verschillende mensen als helper ingezet. Zo vroeg ik mijn technische buurman om mee te denken over het ontwerp, omdat samen nadenken een stuk gemakkelijker gaat. Daarna heb ik op de website van de bouwmarkt alle benodigde producten bij elkaar gezocht, zoals het hout en het beslag. Ik printte de boodschappenlijst uit, zodat ik de energie die het kost om hierover na te denken kon uitsmeren over de tijd. Bovendien scheelt het aanzienlijk prikkels in de bouwmarkt als ik daar alleen maar de spullen hoef te pakken. Want een bouwmarkt is qua prikkels overweldigend en vreet energie. Mijn dochter van 14 jaar ging met me mee naar de bouwmarkt, zodat zij naar de ijzerwaren kon gaan en ik in de tussentijd naar de houtafdeling. Zo waren we minder lang in de bouwmarkt en had ik ook hulp bij het tillen, verplaatsen en inladen van de houten palen. Pas de volgende dag ben ik de palen in de tuin gaan zetten, waarbij mijn zwager het zware werk deed. Het inmokeren van de palen. Toen de palen stonden, kon ik fijnzinnig verder met de palen aan elkaar te bevestigen met beslag en schroeven. Zo is dat dus gelukt. Het was belangrijk dat ik het werk alleen afmaakte, zodat ik minder prikkels had en vooral dat ik het werk in eigen tempo kon doen en me niet liet opjutten door anderen. Haast en stress zijn nooit goed. Door het lichtere werk te doen en regelmatig pauzes in te lassen, kon ik deze klus tot een goed einde brengen. Op basis van dit soort ervaringen
heb ik inmiddels via een poster een werkstudent geworven, die wekelijks bij mij komt om ons huis te stofzuigen en te dweilen. Intussen doe ik dan lichtere klusjes, zoals het stoffen. Daarmee vervul ik dan toch de plichten die het huwelijk aan mij stelt. Hoe sta je samen tussen de mensen gepropt? Moeten we hier wel willen zijn, in zo'n vol café? Dit Toch op je feest gekomen. Prikkels, mijn hersenen gaan op tilt. Mijn benen slepen zwaar door een gang vol jassen. We zijn uit deze drukte komen, Marielle en ik, alles voor de jarige Roosmarijn. Vele gesprekken om mij heen volg ik niet. Maar ja, het meest interessante dat mensen te vertellen hebben, vertellen ze je toch niet. En zeker niet op een feest. Toch op je feest gekomen, weet haar partner nou? Mijn hersens willen niet, oh Arend. Hij weet niet eens dat ik long-covid heb, en dat laat ik zo. Mensen zijn keihard, moet je weten. Als het niet in een straatje past, keren ze je zo de rug. Hela Roosmarijn, 50 jaar, wat een mijlpaal zegt. Marielle zegt niets over onze post-covid. Gelukkig maar, wanneer we jullie laatst zagen was het 8 jaar geleden echt. Staan jullie 2 kids daarachter? Weet je, ik ga ze meteen feliciteren, roep ik lachend als een koeienkoning vecht. Ik maai uit dit gesprek, ik moet hier nu weg. Post-covid heeft me geleerd sociale conventies te breken. Echt niet dat ik hen feliciteer. Hier zit ik op een bakker en met oordoppen. In COVID-19 heeft al mijn cellen aangevreten. Sindsdien zijn prikkels snel te veel. In de spiegel achter de bar zie ik de jaren onder mijn ogen. Zo donker. Waarom ben ik toch op dit feest gekomen? Morgen lig ik vast plat, als ik nu niet vertrek. Ik zet een vriendelijke glimlach op mijn kop en wring ik mezelf door de mensenmassa heen. Een smartphone aan mijn oor, alsof ik iemand spreek. Buiten is het stil en stikdonker, als ik in onze auto zit. Ik adem de tijd. Aan de wanden van de nacht hangt geen enkele klok. En dat is fijn. Toch op je feest gekomen. Het café langs de kade heeft hoogverlichte ramen. Als een stil pakhuis vol verhalen. De deur gaat open, dan weer dicht. Op het terras een streep van licht. Als een camera met korte sluitertijd. De wind duwt de auto zacht op en neer. Alsof ik erin lig te knikken, maar ik voel me 80. Maar ik ben er nog. Toch op je feest gekomen. Wat tijd voorbij is, weet ik niet. Toch op je feest gekomen. Ik moet het feest weer in uit de auto. Klomp ik over het terras, vooral niet snel, totdat het pakhuis mij weer binnensluit. Binnen ga ik langs 1000 ruggen heen, totdat iemand mij aankijkt en vriendelijk wenkt. Een kerel met grijze haren in zwart glimmend wax. Hoe hij ook heette, we praten die avond 100 uit. Je moet vooral in jezelf geloven. Zoals hij had veel bereikt en dat moest hij kwijt. Toch op je feest gekomen. Zolang we 1 op 1 praten, is het goed. Weer verbinding maken, dat is wel het goud. Dat ik mis het biertje voelde als varen op de golven. En ook Marielle kwam erbij. Hier, in dit veilige hoekje aan de bar. Het bier niet te koel, de bitterbal niet te heet. Blij dat ik toch op je feest ben gekomen. Zo blij dat ik toch op je feest ben gekomen. We zijn als een café met hoogverlichte ramen. We zitten vol verhalen. Pak me vast en kijk met mij over de kade. Nu is het stil, dan kunnen we stralen. Zie ons als kleine lichtjes op de scheependijnen. We staan op ijzeren wachters, geklonken van staal. Niets kan ons gebeuren, we blijven altijd staan. Zolang ik je ken ben ik van jou in de wolken. Ik had niet verwacht zo snel 80 te zijn, zo vaak te moeten rusten. Ik weet nog de dag van gisteren, dat we elkaar lang kusten. Liever verliefd ben ik op een avond als dit. Ik ben zo blij dat dit bij kon zijn. Zo blij dat ik toch op je feest ben gekomen. Toch op je feest gekomen. Toch op je feest gekomen.
Ik heb mijn sociale contacten flink moeten terugschroeven de afgelopen 3 jaar. Collega's die ik wekelijks sprak, spreek ik nu helemaal niet meer. Een vriend met wie ik wekelijks een belafspraak had, tref ik nu eens per maand. De oud-collega die ik elke maand probeerde te spreken, spreek ik nu eenmaal per jaar, vlak voordat de zomervakantie begint. Het wordt snel contactarm als je vaak te moe bent om dagelijks mensen te zien. Gelukkig heb ik mijn gezin, waardoor mijn aanspraak is verzekerd. Contacten houden met anderen buiten mijn gezin om is lastig. Of, zoals mijn tante Cor in Canada dat zo mooi kan zeggen, sometimes het lukt, sometimes het lukt niet. Natuurlijk zijn sociale contacten gezond en belangrijk voor ons welzijn. Maar mijn quotum aan wat ik op een dag kan doen is beperkt. Ik ben gestopt met in de avonden weggaan en gestopt met alcohol, waardoor ik een beter bioritme heb en overdag meer energie overhoud. Een gevoel van missing out overvalt mij regelmatig. 200 kilometer schaatsen op de Wijzenzee zal niet meer gaan. Maar ik probeer vooral mild voor mezelf te zijn en focus te houden op dingen die ik wel kan meemaken. Tijd alleen is al zeer nuttig om wat zelfkennis op te doen. In de moderne redrace is daar vaak geen tijd voor. 2 jaar terug ben ik begonnen bij een zen-meditatiegroep, waardoor ik elke week mijn wel en wee kan bespreken op het moment dat we na afloop koffie drinken. Het is voor mij daarnaast goed om steeds om de dag mensen buitenshuis te zien. En op 2 dagen van de week doe ik ook wat vrijwilligerswerk. Ieder moet natuurlijk voor zichzelf bepalen hoeveel contact nodig en haalbaar is. Waarom ik deze video vooral heb gemaakt, is om ook familie, vrienden en kennissen te vertellen dat zij mij kunnen helpen bij mijn dagelijkse balanceeract om prikkels en inspanningen te verdelen en te doseren. Op de website postcovidnl.nl heb ik 5 tips gevonden die duidelijk maken hoe een naaste kan bijdragen aan het blijven invullen van sociale contacten. Tip 1. Ik dacht altijd dat je bijvoorbeeld van houthakken moe wordt. Maar als post-covid-patiënt word je net zo moe van indrukken en prikkels. Of van ingewikkelde of stressvolle zaken. Sociale contacten zijn veel beter te doen bij weinig prikkels. Zoals je uit het lied toch op je feestje gekomen hebt kunnen leren. Tip 2. Die spreekt voor zich. Wees een goede gastheer. Geef iemand met post-covid een rustig plekje en maak het gemakkelijk om eventueel even naar buiten of naar boven te gaan. Tip 3. Het is prettig om contact te blijven houden tijdens het samen zijn. Maar ik vind het niet leuk meer als mensen rechtstreeks informeren naar mijn post-covid klachten. Bij een gebroken arm zou je nog kunnen zeggen dat over 2 weken het gips eraf mag. Maar bij post-covid moet ik dan weer met een negatieve boodschap komen die ik dan ook weer inwrijf bij mezelf. Dat het niet echt beter gaat. Wat houdt je bezig? Vind ik een fijnere vraag. Of wat houdt je bezig vandaag? Misschien ontdekken we dan wel leukere dingen om over te praten. Tip 4. Iedereen is altijd maar druk, druk, druk. Maar het zou heel sympathiek zijn als iemand zou aanbieden een klusje te doen. Of dat samen met mij te doen. Ik denk dat eigenlijk niemand van mijn kennissen zich afvraagt of ik mijn eigen huishouden kan doen. Want wat je niet hoort en ziet, dat bestaat ook niet, toch? Misschien is het aan mij om hun blinde vlek in te vullen. Ik kan hen zeggen, je ziet het niet aan mij, maar eigenlijk loop ik de hele dag in een Kikforce pak rond, 15 kilo aan flessen op mijn rug en 10 kilo tin rond mijn gordel. En dat ik, het is heel gek, niet zomaar zin heb om in dat pak de hecht te knippen. En dat ik het ook heel stom vind om met die flappen de varens plat te trappen. En dan tip 5. Het is begrijpelijk dat mensen afhaken
als de liefde niet van twee kanten komt. In de normale wereld, maar niet in de post-COVID-wereld. Bij mij ontbreekt de energie om contacten aan te houden. Laat staan op te zoeken. Heel veel gewone dingen die moeten gebeuren, slokken mijn energie al op. Dus wil ik jullie vragen het niet persoonlijk te nemen als ik niet reageer. Of berichten niet eens lees. Wat mij betreft komt het contact later wel weer. Sorry voor al dit ongemak. Maar blijf alsjeblieft pogingen doen voor contact. Voor mannen geldt trouwens wel vaker dat contacten vaak samenhangen aan werk en sport. Als beide zaken te prikkelrijk zijn en wegvallen, wordt het wereldje dus snel klein. In mijn geval was ook mijn ergotherapeut belangrijk. Ik tref haar maandelijks, zij begrijpt mijn klachten echt en kan goed meedenken. Dat is mij veel waard. Een klein wereldje kan dus ook aanvoelen als klein, maar fijn. Elk krantenartikel dat je over post-COVID zult vinden, zal gaan over de verschrikkelijkheid en machteloosheid van iemand die zijn huis bijna niet uitkomt en gedwongen op bed moet liggen. Dat zijn de meest zware gevallen. Je zult niet zo snel lezen dat post-COVID-patiënten ook hun portie rouw door te akkeren hebben, terwijl ze daar zo liggen. En een van de onderdelen van deze uitgebreide rouw is om te rouwen om het zelfbeeld dat verloren is gegaan. Alleen al door geheugenproblemen zakt je eigen waarde. Ik voelde mij bijvoorbeeld een ezel, een zelfbeeld dat negatief is, omdat je je incompetent, onaantrekkelijk en seniel gaat voelen. Toch moet je ook daardoorheen om weer bij een positief zelfbeeld uit te komen. Van iemand die hoe dan ook de moeite waard is. Als het goed is, heb je je persoonlijkheid nog behouden. En is het dus de uitdaging om je karakter meer te waarderen dan voorheen. Net zoals je een switch maakt naar het waarderen van leuke en goede momenten van alle dag. Het is een troost om te weten dat gelukkig zijn als aanhoudende staat niet bestaat. Het is gezonder en ook reëler om het leven te zien als een aaneenschakeling van gelukkige en ongelukkige momenten, waarbij je steeds de keuze hebt om te kiezen wat je groter laat zijn. Als je jezelf toestaat vast te gaan zitten in je ongeluk, dan wordt dat ongeluk steeds groter, als een zwart geblakerde kuststrook in jezelf. Je wordt qua negatieve gedachten een kettingroker die uiteindelijk zichzelf verstikt. Ben je daarentegen alert en aandachtig op je geluksmomenten, dan zie je die als glinsteringen in de golven. Dan zit je dus niet vast, maar ben je in een veranderlijke staat. Want het leven verandert sowieso voortdurend. Je kunt je nergens aan vastklampen. En die onzekerheid en toegenomen afhankelijkheid toelaten, ook met de schuldgevoelens die daarbij horen, geeft je weer ademruimte. Normaal gesproken zit je, net zoals iedereen, in de normale lift van het leven. Je voelt je competent en elk jaar dat je ouder wordt, ga je met de lift weer een verdiepingje hoger. Maar nu door post-COVID, dat knoppenkastje kapot is, stap je op zich gewoon uit de lift en sluit de deur achter je normaal, maar blijk je opeens op verdieping 80 te staan. Het is een gevoel waar je alleen in staat, dat anderen niet zomaar begrijpen. Je zou het willen oplossen, maar de medische wereld kan het iets lichter voor je maken en het alternatieve circuit misschien ook. Wat je wel kunt doen, is terugkijken en waarderen wat er wel beter gaat. Veel hoop hebben? Dat kan ook. Maar als iemand keihard investeert in beterschap, dat kan hij of zij zich ook in de overbelasting jagen.
En slechte dagen brengen rouw en frustratie naar boven, terwijl het juist de uitdaging is om eerlijk en liefdevol met de ziekte om te gaan en met de nieuwe kind het leven betekenisvol in te delen. Ook dit aspect is weer een gewoon proces van verlies, zoals elk mens verlies doormaakt. Een proces van verlies, aanpassing en het vinden van een nieuwe identiteit binnen de beperkingen die er zijn. Ik moet er nu aan denken toen ik een student was. Na een verbroken relatie voelde ik mij zo depressief dat het mij goed leek om over de Erasmusbrug in Rotterdam te gaan lopen. Juist om mijzelf dan maar echt te confronteren met gedachten aan zelfmoord. Ik zat op een dood punt tussen de 4 muren van mijn studentenkamer. Hoe zwart het in je leven ook is, je moet het leed durven aankijken, want dat diep zwart is eigenlijk het gat van de deur waardoor je heen moet stappen. En dat heb ik gedaan. Het mooie van wat ik nog weet van die dag was dat ik zag dat het asfalt op de Erasmusbrug allemaal zilveren sterretjes uitstraalde. Als je alleen die ziet, valt het zwart compleet naar de achtergrond. Zwart is dus nooit helemaal diepzwart. Door je ervoor open te stellen en erin te kijken, ontdek je ook lichtpuntjes. Zeker weten. Lichtpuntjes die je dan weer groter maakt door het aandacht te geven. Ik wil post-COVID-patiënten uitnodigen om zichzelf als een mooie, kwetsbare plant te zien. In plaats van een kapotte machine die niet meer mee kan in de zinloze redrace waar de mensen om je heen in zitten. Vergelijk je niet langer met hen. Iedereen loopt toch als een stroper door de modder, zijn eigen dood tegemoet. De zwaartekracht geldt voor iedereen. En, naar je gewicht gemeten, blijf je evenveel waard als wie dan ook. Rouwen om het zelfbeeld is normaal en verloopt dus ook als een normaal rouwproces. Eerst is er ontkenning, waarbij je moeite hebt te accepteren wat je overkomt. Vervolgens komt woede, de frustratie die naar boven komt over de situatie. Daarna probeer je met jezelf te onderhandelen. Je zoekt manieren om de pijn te verzachten. Wanneer dat niet lukt, of niet helemaal, volgt er een periode van verdriet waarin de zwaarte en somberheid overheersen. Uiteindelijk pas je je aan en bereik je een vorm van acceptatie. Het verdriet heeft meer plek en je kunt daardoor gemakkelijker verder in je leven. Dit proces verloopt niet per se in deze volgorde. Je beweegt tussen deze fases in, hoe je je ook wendt of keert. Uiteindelijk zijn intieme, waardevolle en eerlijke relaties het belangrijkste, vind ik. En dus pleit ik ook voor een eerlijke relatie met jezelf, om anderen te vertellen hoe het echt is. En om aan jezelf en aan de wereld te durven toegeven wat je zoal niet meer kunt. Dat je geen idee hebt over hoe het over 1 jaar gaat, maar dat je wel weet hoe het vandaag gaat. Zeker, dat is confronterend. En mijn verlies aan mogelijkheden en capaciteiten geeft mij ook verlatingsangst, al ben ik meer dan 15 jaar gelukkig getrouwd. Toch doorleef ik het idee dat onze relatie kapot kan gaan als gevolg van post-COVID. Dat ik mezelf al in een uitzending van First Dates terugzie, met een blinde vrouw als tafelmaat tegenover mij. En dat ik zwaar moet praten over mijn leven. Dat ik haar moet vertellen dat post-COVID op mijn pad kwam. Dat ik daardoor als een huisman veel thuis kwam te zitten en ik nog maar weinig mensen zag, terwijl mijn vrouw toen carrière is gaan maken. En dat zij toen allemaal interessante mensen ontmoette en vaak laat thuis kwam. Toen zij mij doodleuk vertelde, toen ik een uitzending van Rail Away terugkeek, dat ze een ander had. En dat het verhaal nu is dat ik haar carrière mogelijk heb gemaakt. En dat haar carrière haar nieuwe partner mogelijk heeft gemaakt. Wat feitelijk betekent dat ik nogmaals de rekening moest betalen. Net zoals in het First Dates restaurant. En dat het vervolgens ook niets meer werd met die blinde mevrouw.
Tja, ik kan wel zeggen dat post-COVID je zelfbeeld doorkruist. Je moet jezelf nog meer gaan accepteren. En ook gaan presenteren. Met al je plussen en minnen. En dan toch van jezelf houden. Net zoals je intens van een ander kunt houden. Als student moest ik dat ook leren. Ik deel een gedichtje van toen. En daarna een lied, een kwetsbaar zelfbeeld dat je kunt koesteren. Het gedicht heet De Sterren. Ik hou van de sterren, omdat ze de tijd hebben. Alle tijd. Ik hou van de sterren, omdat ze de ruimte hebben. Alle ruimte. Jij bent mijn ster, omdat ik je lief heb. Allerliefs. Als ik kon vliegen als een vogel, zie ik jou van boven je poothozen. Als ik me laat glijden met de wolken, glijden mijn zorgen weg. Straks als de lucht weer blauw is, weet ik dat je gelooft in alles wat je doet. Dat je opkijkt en jij mijn blik kust, dan dragen mijn vleugels je voorgoed. We hopen maar dat het zinken stopt en we zien maar geen kust. De rust van de nacht dempt onze wanhoop. Dat er nog geen dag komt is wel goed. Straks als de lucht weer blauw is, zelfs een boot die water maakt kan de vogel dragen. Haar lied van vuren past bij mij. In water, de lucht of op aarde, ik weet dat ik overleef. Ik weet dat ik overleef. Straks als de lucht weer blauw is, weet ik dat je gelooft in alles wat je doet. Dat als je opkijkt en jij mijn blik kust, dan dragen mijn vleugels je voorgoed. Sinds ik je kwetsbaar ken, ben ik je nader. Samen rozen we het water, maar we zijn kapot. Hoe kan de wereld onze strijd niet weten? Wie zijn ons vergeten? We doen wat we kunnen, hoe zilver op de wolken, met de voet onder de planken, maar we zijn kapot. Hoe kan de wereld onze strijd niet weten? Wie zijn ons vergeten? We doen wat we kunnen, hoe zilver op de wolken, met de voet onder de planken, neemt de zee ons tot rust. Straks als de lucht weer blauw is, weet ik dat je gelooft in alles wat je doet. Dat je opkijkt en je mijn blik kust, dat ik in je voortleef, voorgoed. En ik riep de nacht, waar ga ik heen, waar ga ik heen, waar ga ik heen? Zonder jou ben ik niet alleen. Straks als de lucht weer blauw is, weet ik dat je gelooft in alles wat je doet. Dat je opkijkt en in mijn blik kruist, dat ik in je voortleef, voorgoed. Er zijn mensen met post-COVID die beter worden. Er zijn mensen met post-COVID
die slechter worden. Er zijn mensen die van al hun klachten afraken. Er zijn mensen met post-COVID die hun klachten blijven houden. Je weet niet tot welke groep je hoort. Je hebt geen anker, behalve jezelf. Als ik terugkijk in de tijd, zie ik toch dat het steeds wat beter gaat. En meer weet ik niet. Wat ik wel zeker weet, is dat ik elke dag balans moet aanbrengen. Balans vinden is een ontdekkingsreis. Wat sowieso steeds beter gaat, is nee zeggen tegen dingen die te veel energie kosten. En het wordt ook gemakkelijker om te voelen wanneer je ja gaat zeggen tegen zaken die voldoening geven. Een voorbeeld. Op een schoolkamp ga ik gitaar spelen en ik zeg bij voorbaat dat ik maar 45 minuten langskom. Dat is te doen en iedereen wordt er blij van. Balans aanbrengen is de acceptatie hebben dat je gezondheid en welzijn voorop moeten staan. Ondanks dat je oude zelf nog roept om een leven dat niet meer bestaat en waarbij ook het goed mogelijk is, dat het ook nooit in die vorm terugkeert. Veel post-COVID-patiënten die wel werken, werken in uren veel minder dan voorheen. Hopelijk krijg je de ruimte om nieuwe hobby's te ontwikkelen of om oude hobby's te herontdekken. Tijd hebben om te genieten van kleine dingen, zoals gewoon buiten zitten of bijvoorbeeld tuinieren of iets binnen doen, zoals een luisterboek beluisteren, diamond painting, handvaardigheid of een bladeren in de krant. Het is goed om je focus naar leuke dingen te verleggen en soms wat te delen met lotgenoten, maar niet te vaak en zeker niet elke dag. Helemaal loskomen van het ziektegevoel is ook fijn, zo kunnen werkzaamheden voldoening geven. Een aantal uren per week voor anderen iets doen kan een boost geven, omdat je weer voelt dat je wat te brengen hebt. Mogelijk kun je talenten en vakkennis toch nog inzetten op een bepaalde manier en biedt vrijwilligerswerk daar een goed kader voor. Het is ook leuker om dingen te blijven meemaken en daarover met anderen te spreken. Het vinden van een balans is een weg van vallen en opstaan. Je moet bijna per dag bekijken wat er lukt, omdat je helaas niet zomaar op je lichaam kunt vertrouwen. Soms heb ook ik niet door dat mijn energie opraakt van sommige dingen. Zoals ik al eerder zei, ga ik in de avonden al niet van huis, wat mij al een bepaalde stabiliteit in mijn ritme en energie geeft. Ik gun iedereen met post-COVID dat hij of zij dag bij dag leeft. En daarbij de milde stemming ontwikkelt dat zijn of haar leven wel ergens op begint te lijken. Daarin zit al verscholen dat het allemaal niet ideaal is, maar goed genoeg om het wel te waarderen. Het laatste lied dat je gaat horen gaat over meditatie, maar het gaat eigenlijk om het leven aanvaarden zoals het nu is. Geniet nog even van mijn laatste nummer. En als deze video je aansprak, geef het dan een duimpje en deel het weer met anderen. Dank je wel voor je kijken. Ik wens je veel wijsheid, geluk, gezondheid, samen zijn en balans toe. Het mediteren begint ergens op te lijken, al hoeft het nergens op te lijken. We zitten op een mat, mijn hart gaat niet hard. Mijn gedachten bijna stil, houden we het vol? Zonder pil Zitten we stil? Boeta, boeta, boeta. Boeta, boeta. Het mediteren begint ergens op te lijken, al hoeft het nergens op te lijken. Om jezelf te eiken, al wat er gebeurt is ik. En ik hoor alleen de tijd die tikt. De tijd die tikt. We doen ons best Ons best. om in het
Soms verlang ik naar stilte. Tik, tik, tik. Het mediteren begint ergens op te lijken, al hoeft het nergens op te lijken. Van alles bekijken. Het lichaam is een ik besmeur. Het is in meditatie dat ik mezelf ben. We zijn meer dan ons lichaam, Meer dan onze zintuigen, meer dan ons leven. Als we dat eens vergeten. dan zijn we in het nu, nu, nu. Het mediteren begint ergens op te lijken, al hoeft het nergens op te lijken. On je hoeft op kijken. Het lichaam is een ik besmeur. Het is in meditatie dat ik mezelf ben. Geblurred van top tot teen. Als ik mij niets laat weten, dan ben ik in het nu. Het mediteren begint ergens op te lijken, al hoeft het nergens op te lijken. Bij wie van Dijken. Het mediteren begint ergens op te lijken, al hoeft het nergens op te lijken. Putsen op het kussen. Al wat er gebeurt is ik, en ik hoor alleen de tijd die tikt. De tijd die tikt. Boeddha, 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 Boeddha. Wat lijk jij toch op jezelf? I'm so tired. I can't keep this up. It's too much, you think. But these are just thoughts, and no more than thoughts alone. Picture them slipping away on trembling leaves, carried by the river's current. They'll be gone soon enough. What remains is the moment before you. In this stillness, all is as it should be. Simply breathe and let it be.